De waterstand die is zo aan het stijgen dat we vanavond water in het café gaan krijgen. En dat betekent dat ons café onder water gaat lopen met de ruimtes die erbij liggen. En we zijn nu de spulletjes aan het uithalen en een veiligheid aan het brengen. Meneer, komt u helpen? Geen probleem, ik ben pas geleden met pensioen gegaan, dus komt goed uit. Kan ik hier wat hulp verlenen? Ja, al het zoveelste jaar. Wat vindt u er nou van? Vervelend. Tijd dat de dijken komen. U bent er nu alles aan het weghalen? Ja, alles gaat eruit. Het komt ook voor dit stukje komt het water te hoog. Ja. Ik woon hier in het dorp en ik zag gisteren via een oproepje om hier te komen helpen. Toen dacht ik, oh, dat kan ik wel doen. Ik heb tijd en dan een beetje de medemensen helpen, lijkt me dat wel leuk. Kunnen jullie beter zeggen, we verkassen de boel, we gaan ergens anders zitten? Ja, daar hebben we wel eens serieus over nagedacht. Ja. Hè, want het is toch wel iedere keer een gedoe en ellende. En nu zijn we dicht, maar het gebeurt ook wel eens in de tijd dat we open zijn, missen we omzet. Maar ja, het is hier een prachtig plekje, een prachtige watermolen met een mooi terras in een natuurgebied. Als er dadelijk in de zomer dat de gasten er weer zitten en de zon schijnt en die zijn allemaal weer enthousiast en die genieten van een borrel, dan zijn we het ook wel een beetje vergeten.